In deze video willen we graag de 1.1 mm nozzle screw tonen voor de V2 foam lens van Chemical Guys. Deze schroef zal ervoor zorgen dat je bij een hoge drukreiniger met lage druk en klein debiet alsnog dik schuim krijgt door de kleinere aanzuigopening. Om deze te installeren, dien je de connector inclusief tussenstuk van de foam lens te verwijderen. Als je dan in de opening kijkt, zie je een schroefje zitten. Verwijder en vervang dit schroefje met de 1.1 mm nozzle screw. Zoals je ziet, krijg je nu een veel dikker schuim, waardoor jouw pre-wash nog optimaler zal verlopen. Voor meer informatie kan je terecht op detail.be of op de gekende social media kanalen.